Goedenavond, het is zondag 21 juni en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Door het coronavirus zijn er nog altijd geen officiële paardensportwedstrijden. In Duitsland en Frankrijk zijn er wel wedstrijden, maar in Nederland is dat nog steeds verboden. De KNHS, afdeling Zeeland, vindt het jammer dat er nog niet volop gereden wordt. Ja, we hebben een sport wat redelijk individueel is, of eigenlijk goed individueel te doen is. We zijn een buitensport op dit moment het is geen contactsport. Dus wat ons betreft kunnen wedstrijden gewoon doorgaan. De paarden blijven dus voorlopig op stal, zoals hier in Nieuwe Sint-Joostland. Dat betekent dat de paardensport financieel gezien schade oploopt. We hebben veel nationaal handelsbelang. Er gaan veel paarden worden internationaal verhandeld. In Zeeland is dat navenant natuurlijk wat minder dan landelijk. Alleen ook hier heb je stallen die afhankelijk zijn van handel en van reuring. En die hebben wedstrijden nodig als een etalage voor hun gebeuren. Onduidelijk is hoe hoog de schade is. Maar wat Broeksema betreft komen er zo snel mogelijk weer veel wedstrijden. Landelijk wordt er heel veel gelobbyd richting politiek. Ook richting de NOC-NSF wordt nu de druk opgevoerd. En we hebben goede hoop dat het op zeer afzienbare termijn weer mogelijk gaat zijn. Dus we houden hoop. Knus, gezellig. Eigenlijk een zaak waar ik zelf graag zou willen eten. Chefkok Sidney Schutte, bekend van sterrenrestaurant Spectrum in Amsterdam, opent binnenkort een restaurant in Middelburg. Klein Café Cliché, het kleine zusje van het gelijknamige restaurant in Amsterdam, dat Schutte en jeugdvriend Marco Doeleman uit Middelburg opgezet hebben. Uiteindelijk liep dat zo goed, was de wisselwerking tussen ons beiden dusdanig leuk dat we zoiets hadden van, joh, waarom ook niet in onze hometown eens kijken of er een Café Cliché mogelijk zou kunnen zijn. Dat het hun thuisbasis is, maakt dit avontuur extra bijzonder. Ja, hartstikke leuk. Ik bedoel, nu zie ik mijn ouders ook wat vaker. Dus, nee, maar dat is helemaal te gek. Ik ben ook heel benieuwd wat mensen ervan vinden. Het is ook wel ergens ook wel spannend. Het haalt heel veel energie omhoog. Schutte staat straks zelf niet in de keuken, maar ontwikkelde wel het menu voor het restaurant dat voorlopig voor 3 maanden open gaat. Het menu is eigenlijk ook menu vanuit Amsterdam, wat ik natuurlijk voorheen en voor de opening in Amsterdam verzonnen heb. En daar hebben we eigenlijk gewoon, pakken we de leukste en de beste lopende gerechten van. Het wordt gewoon een kleinere versie van daarom noemen we het ook Klein Café Cliché van Amsterdam. Klein Café Cliché opent op 3 juli de deuren. Een tuintelling van 24 uur van alle dieren en planten die je ziet. Dat is de BioBlitz. Gisteren werd in 500 Nederlandse tuinen geteld. Een van de deelnemers was Rio Mulbroek uit Wolfersdijk. Waarom heeft u nu meegedaan? Ik tel eigenlijk al heel lang en van alles. En het is eigenlijk begonnen met vlinders. Een hele dag en nacht mocht er worden geteld. En aangezien het toch een soort van wedstrijdje is, startte Rio om 5 uur 's ochtends om maar zoveel mogelijk verschillende dieren te spotten. Maar daar werk je ook voor, hè? Om je tuin zo te krijgen dat er gewoon zoveel mogelijk zich thuis voelt eigenlijk. Dus op die manier is het een wedstrijdje van wat zit er hier allemaal in de tuin? Veel bloemen en planten waren bij Rio al bekend. Maar soms doe je een ontdekking die je zeker niet had verwacht. Dat paaltje dat is dus helemaal afgekrapt door een ree. Dat heeft een ree gedaan op een nacht. En dan laten ze eigenlijk de sporen achter zo. Maar dat is bijzonder om dat bij de telling, om dat erbij te zetten, een ree. Dat is heel grappig, hè? 7 natuurorganisaties zijn initiatiefnemers van BioBlitz. Op basis van de cijfers kunnen ze kijken hoe het is gesteld met de diversiteit van planten en dieren. En overigens, Cato, die werd niet meegerekend. Behalve maatregelen tegen de coronapandemie gebeuren er in ziekenhuis ADRZ ook nog andere opbouwende zaken. Zo is onlangs een nieuwe operatiekamer opgeleverd, speciaal voor staaroperaties. Nieuwe apparatuur, nieuws van het nieuwste, beste van het beste. Eigenlijk zijn we heel trots op wat hier allemaal staat. Opereren gaat nu nog sneller, zo'n 5 minuten. En is nog preciezer. Wat heel belangrijk is voor een staaroperatie, hoe kleiner de wondjes, hoe minder kans op bijvoorbeeld infecties. Nou, de vorige had een wondje van 2,8 mm. Dan denk je dat is al klein. Maar deze kan bijvoorbeeld een wondje van 2,2 mm. De oogartsen van het ADRZ doen 3000 staaroperaties per jaar.
Gebeurde dat voorheen in Zierikzee, nu is dat in Vlissingen. Dit apparaat komt dan zo. En met mijn beide handen kan ik dan de instrumenten manipuleren en het oog opereren. Dat is toch fantastisch. Nee, ik ben er wel trots op dat je dit in Zeeland kan hebben. Vandaag is natuurlijk de eerste complete dag in de zomerperiode, maar het weer werkte niet zo mee, want de bewolking had de overhand en liet niet veel zon toe. Bovendien kwamen er een paar lokale buien met het front mee en vanavond is er in eerste instantie ook nog kans op een enkele bui. Maar het klaart op in de loop van de avond, het wordt weer een mooie zonsondergang rond 10 uur. De zon gaat onder om 5 minuten over 10. Er kan later vanavond en vannacht nog wel een enkele bui van zee komen, maar het is vrijwel droog en dus meest helder. De wind draait bij naar het westen en waait nog even redelijk goed door. Morgen is er windkracht 2 tot 3 en aan zee soms windkracht 4 uit west tot noordwest. Het is een vrij zonnige dag, met landinwaarts soms veel stapelwolken. De maximumtemperatuur is 21 tot 23 graden, prettige temperaturen. Vanaf dinsdag gaat de wind draaien naar zuidoost tot oost en het geeft zonnig en duidelijk warmer weer. Dinsdag wordt het een graad of 25, woensdag zo'n 27 tot 30 graden en donderdag kan het op veel plaatsen 30 graden of iets meer worden. En tot zover deze uitzending op de langste dag van het jaar. Geniet nog van uw avond en tot morgen.